Hallo, Nijntje. Heb je een nieuw vriendje gevonden? Oh, ja. Ik ben op de boerderij met papa. Kijk, dit is een koe. Boe, boe. Heel goed, Nijntje. Maar waar is je vader? Die is daar, bij de kuikentjes. Oh, nee. Misschien moet je hem even helpen. Oké. Hup, oh, ga eens weg. Ga terug naar je moeder. Ik geloof dat de kuikentjes je lief vinden. Oh. Het spijt me. Maar het geeft niet. Ik zie dat mijn kuikentjes je erg aardig vinden. Bedankt. Vind je mijn boerderij leuk, Nijntje? Ja, geweldig. Ik wil alle dieren mee naar huis nemen en ook boer worden. Nijntje, deze dieren zijn van de boer. En waar moeten wij ze laten? Onze tuin is niet zo groot. Ik wilde gewoon heel graag een boer worden. Je hebt niet altijd dieren nodig om een boer te zijn, Nijntje. Oh, nee? Nee. Sommige boeren werken alleen maar op het land. Ik kan ook een boer worden die op het land werkt. Weet je wat? Ik heb misschien wel iets waar je mee kunt beginnen. Oh. Maak je geen zorgen, Nijntje. Soms beginnen de grootste boerderijen met het planten van de kleinste zaadjes. Oh. Dank u, meneer boer. Kom mee, papa. Kom mee. Ik word ook boer. Oh. Ik kom eraan, Nijntje. Tot ziens. Succes. Om goed te groeien heeft het zachte aarde, veel water en veel zon nodig. Laten we een goed plekje vinden om het te planten. Misschien kan het. Hier. Ja, dit is een perfecte plek voor het zaadje. Ik zal een gat graven. Wacht even. Mag ik het graven? Ik ben de boer. Je hebt gelijk. Alsjeblieft. Dank je wel. Ga je gang. Succes, boernijntje. Goed. Graaf, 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 ik plant het zaad. Graaf, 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 zodat het groeien gaat. Klop, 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 ik druk het stevig aan. Klop, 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 dan water uit de kraan. Hallo, Nijntje. Hoi, Nijntje. Waar ben je geweest? Hallo, Knorretje. Hallo, Nina. Ik was op de boerderij. En nu word ik ook een boer. Kijk, ik heb een zaadje geplant. Ik zie helemaal niets. Het duurt even voordat het groeit. Als je morgen komt, zul je het zien. Dan heb ik de beste boerderij van de wereld. Kom mee, jongens. Wedstrijdje, ik kom. Je zei dat de boerderij nu klaar zou zijn, Nijntje. Ik zie nog steeds niks. Kom mee, we gaan touwtjes springen. Ja, ik kom zo. Wat is aan de hand, Nijntje? Mijn zaadje is niet gegroeid. Het is vast kapot. Nee, je moet geduld hebben. Het duurt best lang voordat zaadjes gaan groeien. Ik had geduld. Ik heb de hele nacht gewacht. Misschien ben ik toch niet zo'n goede boer. Ik denk dat je jouw zaadje nog een beetje meer tijd moet geven. En misschien nog een klein beetje water? Oké, dan. Zo, nu gaat je zaadje groeien. Ik weet het zeker. Oké. Nijntje! Kom je spelen, Nijntje? Ja, ik kom! Zonnebloem. Goed gedaan, hoor, boer Nijntje. Wow, hoe
is hij zo groot geworden, zeg? Door geduldig te zijn en hem vaak water te geven. Ik zou nooit zo'n grote zonnebloem kunnen laten groeien, Nijntje. Jawel hoor. Papa, til me eens op. Dan pluk ik wat nieuwe zaadjes. Nu is het jullie beurt om boer te worden. Wauw, bedankt, Nijntje. Kom mee, Knorretje. We gaan ze planten. Joepie! Zeg, jij bent een geweldige boer, Nijntje. Dus mag ik nu ook een paar boerderijdieren hebben? Wat koeien? Of misschien een paar kuikentjes? Kuikentjes? Nee, dank je. Maar je kunt wel een koe krijgen om voor te zorgen. Boe! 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 Kom maar, papa koe. Deze kant op. Boe! Boe! Hallo, Nijntje. Speel je vandaag vang de bal? Nee, raad nog eens. Ik zal een hint geven. Speel je balanceer de bal? Hou hem in de lucht. Nee, misschien nog een hint? Nina gaat het samen met mij spelen. Ik weet het. Tennis. Ja, ik ga tennissen met Nina. Hallo, Nijntje. Hoi, Nina. Klaar om te spelen? Ja! Hallo, Snuffy. Kom je kijken hoe we gaan tennissen? Maar dan tel ik. 1. 2. Kijk, Snuffy kan niet bij de bal. 3. Blijf hem hoog slaan, Nina. Goed idee, Nijn. 4. Oeps. Zoek, dat is niet fijn. Waar, oh, waar kan die tennisbal zijn? Ik kijk hier en jij kijkt daar. Als je hem vindt, dan roep je maar. Ik weet zeker dat ik hem vind. Maar ik vind hem het eerst. Oh! Onze bal is hier niet. En Snuffy is er ook niet. Waar is ze? Ze rende die kant op. Kom mee. Misschien heeft ze onze bal gevonden. Kijk, daar is onze tennisbal, in het bosje. Oh, dat is niet onze bal. Het is maar een bloem. Kijk, in die boom. Oh, dat is niet onze bal. Het is gewoon een peer. We kunnen niet tennissen met een bloem of een peer. Daar ben je, Snuffy. We willen onze bal terug. Nee, Snuffy. Laat los. Tennis is geen spel voor honden. Je hebt alles verpest. Wat kijk je treurig, Nijntje? Wat is er? Nina zoekt niet naar de bal en Snuffy zoekt ook niet naar de bal. Ik moet hem dus zelf maar gaan zoeken. Weet je zeker dat Snuffy je niet wilde helpen? Waar houdt Snuffy het meest van?
Ballen pakken. Ze ging steeds achter onze bal aan. Dus wat kan Snuffie het best? Oh! Ballen zoeken! Snuffie, weet jij waar onze bal is? Echt waar? Nina, Snuffie weet waar onze bal is. Snuffie verpest alleen maar ons spel. Door haar zijn we onze bal kwijt. Maar Snuffie kan ook heel erg goed ballen vinden. Doe maar, Snuffie, zoek. Waar is onze bal dan? Snuffie heeft hem niet gevonden. Ik zie hem nergens. Snuffie probeert te zeggen dat hij hier ergens is. Dat weet ik zeker. Daar is hij. Zo. Je wist dus echt waar hij was, Snuffie. Goed zo. Brave Snuffie. Kom mee, Snuffie. Je mag met ons meedoen met tennis. Maar Nijntje, honden kunnen niet tennissen. Honden kunnen wel tennissen als ze het op mijn manier doen. Oeps. Nee, Snuffie. Je verpest alweer het spel. Wacht maar af. Oh, Snuffie helpt ons. Dank je, Snuffie. Brave Snuffie. Nijntje, wat ben jij aan het doen? Ik zoek naar feeën. En Snuffie, help me. Oh. Ik denk eerder dat Snuffie de tak wil halen. Kijk, het is een toverstaf. Een toverstaf? Weet je dat zeker? Mm-hmm. Die heeft de fee zeker laten vallen. Slimme Snuffie. Ik ga niet toveren. Hij is zeker kapot. Misschien moet je wel een toverspreuk zeggen. Je hebt gelijk. Ik wou dat ik een vee was, dat zou geweldig zijn. Dan toverde ik met mijn staf, want toveren is fijn. Wow! Ik heb getoverd. Ik heb een vogel getoverd. Misschien is het toch een toverstaf. Ik kan toveren als een vee. Dat ga ik aan mijn vriendjes laten zien. Oeh. Ah. Oeh. Ah. Had ik maar langere armen. Kijk, ik heb een toverstaf van een vee gevonden. Een echte toverstaf van een vee? Wauw. Volgens mij is het gewoon een stokje. Nee hoor. Het is echt een toverstaf. Kijk maar. Ik verander die gele peren in rode appels. Ze zien er nog steeds uit als gele peren. Hij is kapot. Ik kan geen vee zijn als mijn staf het niet doet. Wat jammer dat Nijntje's toverstaf kapot is. Ze is erg verdrietig. Ik denk niet dat het echt een toverstaf is, Knorretje. Volgens mij is het gewoon een stok. Maar ik weet hoe we haar kunnen opvrolijken. Deze zijn rood, maar het zijn geen appels. Dit zijn appels, maar ze zijn niet rood. Oeh. Ik kan me niet concentreren als ik honger heb. Oh, die zijn rood en het zijn appels. Oh.
Nijntje. Je had gelijk, Nina. Het is geen toverstaf. Het is gewoon een stok. Misschien moet je het nog eens proberen. Maar nu moet je ook een toverspreuk zeggen. Je hebt gelijk. Ik heb geen toverspreuk gezegd. Daarom lukt het niet. Yes! Ik wou dat ik een vee was, dat zou geweldig zijn. Dat toverde ik met mijn staf, maar toveren is fijn. Het is gelukt! Het is gelukt! Ik ben een echte vee! Goed gedaan, Nijntje. Ik ga mama laten zien dat ik kan toveren. Ik tover ons hele huis om in een groot kasteel. Oh-oh. Nu wil ze haar huis om gaan toveren in een kasteel. Hoe gaat ze dat dan doen? Dat kan ze niet, behalve als wij haar weer helpen. Kom mee. Kom mee, je zult niet geloven wat ik kan. Nijntje de vee zal dit huis nu omtoveren in een groot kasteel. Ik wou dat ik een vee was, dat zou geweldig zijn. Dat toverde ik met mijn staf, want toveren is fijn. Oh, kijk! Ik zei het toch? Het was allemaal nep. Mijn toverstaf is helemaal niet echt. Het spijt me, Nijntje. We wilden je alleen maar opvrolijken. Je was zo verdrietig dat je toverstaf het niet deed. Hebben jullie dit gedaan om mij vrolijk te maken? Wat heb ik toch een lieve vrienden. Kijk, ik geloof dat Snuffy met ons wil spelen. Nijntje, vind je het erg dat je stok geen toverstaf was? Nee hoor, je kan ook spelen met de stok als die geen toverkracht heeft. Als je maar tovervrienden hebt om je te helpen.